Wij zijn gelukkig de mensen gewoon doorleven. Aan het woord is Tarek Kumas uit Genk. Gisteravond was hij samen met 2 collega's toen hij plots iemand om hulp hoorde roepen. In het kanaal iemand gezien op zijn gezicht in water gestaan en die beweegt niet meer en die beweegt niet meer en die is stilletjes naar beneden gaan. Die jongens misschien laatste kans. Ik niet denk, moet die uithalen. Anders sta je aan. Je zit goeie zwemmer. De drenkeling stelt het goed en was zijn redders zeer dankbaar. Die heeft heel veel bedankt. Ons. En ik heb hem gezegd, lieve is door. Vannacht nooit meer aan het kanaal komen.